Jantje was een kleine kleuter, enig kindje teer verwend. En op zekere dag zei moeder, hoor eens even, lieve vent. Als je braaf bent, komt er spoedig een zusje of een broertje bij. Nou, dat was wat voor ons Jantje, en het ventje zei toen blij. Wanneer er een klein zusje kwam, krijgt zij van mij wat moois, zeg mam. Dan gaat mijn spaarpot open, dan krijgt die schattenbout een boeketje witte rozen, waar mam ook zo van houdt. En toen de ooievaar verwacht werd, mocht kleine Jan met tante mee. En hij was daar voor een nachtje, nu de vrolijke logé. Voor het geld uit Jantjes spaarpot, al wel 10 keer nageteld, was er in een bloemenwinkel gauw een lief boeket besteld. En 's nachts in bed, nog in zijn slaap, zei in zijn droom die lieve knaap, dan gaat mijn spaarpot open, dan krijgt die schattenbout een boeketje witte rozen, waar mam ook zo van houdt. De andere morgen bij zijn thuiskomst zei kleine Jan, wat vreemd vandaag. Kijk eens tante, de gordijnen zijn nog helemaal omlaag. Snikkend sprak toen vader, Jantje, nou heb je geen hoesje meer. Ze ging vannacht met kleine zusje weg naar onze lieve Heer. En snikkend legde Jan het boeket aan het voeteneind van moeders bed.